Chris de Wacht komt uit een echte voetbalfamilie. Zijn heid Harm is jarenlang voorzitter van ONS Snits. Waar is de bal uit? Zijn mem Sietske is gastvrouw in de bestuurskamer. En broer Leo is onvierder bij het eerste. Chris zelfs maakt het al op zijn 12e de oerstap naar Cambuur. Chris de Wacht is een speler uit de jeugd van Cambuur. Het is mijn 8e jaar nou al bij Cambuur en ik ga dus zo'n hier in de jeugd zitten. Dus vanaf de C al. Het is mijn eerste jaar dat ik maar de selectie mij trainen. En, ik kom uit Sneek en ik ben 20 jaar. In totaal voetbalt Chris de Wacht 5 seizoenen voor Cambuur en speelt hij meer dan 100 wedstrijden. En dat wielst hij net de boek stiert als een supertalent. Chris de Wacht, wat het vooral haar van het werkje. En dat weet hij zelfs maar al te goed. Ik ben nooit een van de beste in de jeugd, maar ik steen hier nou wel. En ik vind het fantastisch om weer te spelen en dat is absoluut een droom. En ik krijg wel een kippenvel van. En nog een kwart uitstapje bij Topos zit in 2010 zijn betellen voetbalcarrière erop en keert Chris de Wacht waarom bij ONS Snits. Het wordt een succes. In de jaren dat Chris bij ONS voetbalt, worden de Snitsers kampioen in de haardklasse en winnen ze de beker. Deze jaren winnen is fantastisch natuurlijk. Vorig jaar een top hier en dan was het nog maar een keer dwaan en het is wel een top hier. Intussen had Chris zijn trainerspapieren hellen. Het is een logisch vervolg dat hij na zijn actieve carrière verder gaat als haartrainer. Zijn eerste club is, hoe kan het ook, ONS Snits. Maar dan meldt ik Sportclub Jereveen en is Chris zowel trainer van ONS als bij de beloften van de profclub. In zijn allereerste seizoen wordt hij gelijk kampioen. Het kan net op. De wraad laat het Chris de Wacht ta. Maar dan krijgt hij lichamelijke problemen. En krijgt Chris de Wacht het vreselijke nijste jaren dat hij een zeer agressieve vorm van botkanker had. Eind november 2009 krijgt het de jaren dat hij uitbehandelen is. Voorafgaand, onder de thuiswedstrijd in Vitesse, komen de spelers van SC Jereveen het veld op met de namen van Chris de Wacht op het shirt. Jereveen wint. En Johnny Jansen draagt de overwinning op om Chris. Je voelt de emotie door het stadion heen bruisen. Nou, dat bruist ook in die kleedkamer. Hij komt binnen. Dan gaat iedereen staan, maakt een applaus. En we gaan met elkaar op de foto. En, ja, heel bijzonder. Ek Cambuur en ONS stiep je Chris de Wacht in zijn oneerlijke strijd. Beste leerde Chris, wat ben het hier, het regent hier voor die vrouw, die man, huid en hem en de verdere familie. Maar ik hier bij ONS vielen wij de pienen en binnen wij belutsen bij die en die familie.